New York 2075. Koningin Dark, de wrede heks, heerst over de wereld. Door jonge meisjes te betoveren, steelt ze hun jeugd en schoonheid en blijft onsterfelijk. De betovering van Prins Akai's verloofde maakt hem furieus en hij moet en zal zijn geliefde wekken. Een bliksem zendt hem naar het New York van 2075. Hij zoekt zijn toevlucht bij detectieve Oscar Lightbulb, zijn assistent Barnaby en hun secretaresse mejuffrouw Moon. Die besluiten hem te helpen. Prins Akai, dat is een uitzonderlijk verhaal. Met behulp van de tijdmachine van Oscars vriend slaagt ze erin een vreemd middeleeuws boek met voorspellingen in de computer te downloaden. Elk vers noemt een ingrediënt dat nodig is om een tegengif te maken dat Angel zal doen ontwaken en de betovering van de kwade koningin zal verbreken. De koningin ruikt het gevaar. Ze steelt het boek der voorspellingen en gebruikt het om onze helden op het spoor te komen en ze te beletten het tegengif te brouwen dat haar zal vernietigen. Op zoek naar het volgende ingrediënt van het tegengif weten onze vrienden door te dringen tot het hoofdkwartier van Koningin Dark. De boze heks betrapt ze echter. Dankzij mejuffrouw Moon en Oscar zijn Argai en Barnaby in staat de betovering te doorbreken. En ze slagen erin weg te vluchten met sterrenstof, het zesde bestanddeel van het tegengif. Het zesde ingrediënt van een tegengif te pakken. We hebben de mandrakewortel, de amulet van de farao, de heilige graal, het zwarte goud, het sterrenstof en het recept voor het magische gif. Koningin Dark's vlaggenschip is vernietigd. En juffrouw Angel is in veiligheid. Een grandioos succes. Maar we hebben nog lang te gaan voor we een tegengif kunnen brouwen dat mijn Angel wakker maakt. Nou, niet zo pessimistisch. We komen van ver en ondanks dat hebben we al veel bereikt. Hoe eerder de ban is gebroken, hoe eerder we af zijn van Koningin Dark. Huxley, toon ons het nieuwe vers, wil je? Komt eraan, Oscar. Over het land waar de wind zuist, heerst een heer met ijzeren vuist. Een heilige plant, de druïde bekend, is op het veld van eer present. Dat gedicht is zo helder als glas. Huh? Het gaat over het winderige land der druïden. Dat verwijst ontegenzeggelijk naar de Kelten. De Kelten? Een zeer oude beschaving van ver voor Christus, juffrouw Moon. Die heeft sporen in heel Europa nagelaten. Ze kwamen uit het noorden. Goeie krijgers. Wat is een druïde? Een druïde was de wijze in de Keltische gemeenschap. Ze werden door iedereen gerespecteerd en hun mening telde enorm zwaar. En wat is dan die heilige plant in het gedicht? Marentak. Onvervangbaar bestanddeel van allerhande drankjes. De druïden waren er gek op. En als iedereen er klaar voor is, dan gaan we nu naar de middeleeuwen. Wat is de bestemming? Het land waar mistige wind vlagen zuizen, Schotland! Dit niet gevolgd? Nee, maar ik heb een slechte tijding, Milgen. Kom binnen. Dus Jason is gearresteerd? Gisteren werd hij verraden. Heer Crushley's soldaten hebben nauwelijks hoeven vechten. Ze wisten waar hij zich verscholen had. Oh, wat een ram. Jason zit gevangen in de Elgin-toren. Niemand krijgt hem daar ooit uit. Alleen Jason is in staat ons leger aan te voeren. Die verschrikkelijke Crushley zal ons blijven onderdrukken. Reeds duizenden keren zag ik hem onze boeren beroven en de dorpen plat branden. Dat de pesten mogen treffen. Jason wordt morgen vroeg onthoofd. Alleen een wonder kan ons nog redden. Ja. Zeg je bazin maar dat ik ook geitenmelk nodig heb. Dat zal ik doen. Tot morgen. Hey kleintje, ben je zomaar gevallen? Heren, alsjeblieft. Hou je er buiten. Zou je niet eens sorry zeggen? Je stond op mijn voet, jij. Jij gaat een kerker delen met ratten. Zei jij ratten? Ik zie er hier maar één.
Wie ben jij? Wat een heldenmoed, kapitein. 3 soldaten tegen een hulpeloos meisje. Die woorden zal je bezuren. Ja, we zullen je leren je neus in andermans zaken te steken. Ja. Nu zijn we gelijk in aanval. Dit zet ik je betaald. Laat dit een lesje voor je zijn, lafaard. Kijk uit, soldaat. Mooi gevecht. Ik hou van mooie gevechten. Ik heb in mijn leven al heel wat opkomsten gezien, maar... Iemand moest het een halt toeroepen. Gaat het een beetje? Ik denk van wel. Als jullie er niet geweest waren... Nou, zeg, deze ridder deed slechts zijn plicht. Het is gevaarlijk om hier te blijven. Jij hebt de wachters en daarmee heer Crushley uitgedaagd. Heer Crushley? Dat is een monster. Hij zaait verderf over het hele land. Iedereen haat hem, zelfs zijn eigen leger. Nu begrijpen we tenminste de tweede versregel. Crushley is de heer met de ijzige vuist. Wat bedoel je daarmee? Oh, niks mijn beste. We proberen een druïde te vinden. Er zijn geen druïden meer over in dit land. Dat is ouwe koek. Sluitingstijd, iedereen eruit. We kunnen maar beter gaan. Zei jij dat hij ridder was? Ja, heer Crushley. En zo sterk, ik heb als een leeuw gevochten om te kunnen ontsnappen. Doorzoek het dorp en vind die man. Ik wil hem dood of levend. Ga nu, weg! Jawel, heer. Iemand daagt mij uit. Crushley, heer van Elgin. Stomme ridder, eindigt in de kerker. Of zal ik hem vieren delen? Jij bent heel dom, Crushley. Waarom met dat zwaardje zwaaien? Yo, wie ben jij? Doet er niet toe wie ik ben, maar jij doet er niets toe. Hoe zie ik eruit, gekko? Ik zie u liever zoals u bent, majesteit. Zo'n antwoord verwarmt mijn koude hart. Brand alle dorpen plat en ruim alle druïden uit de weg. Arkai komt hier maar een tak zoeken. Alleen een druïde weet die te vinden. Ik geef je de bevelen en jij voert ze braaf uit. Vanaf nu ben jij de bevelhebber van Crushley's leger. Die herbergier die vertrouwt ons niet. Wacht, jullie hebben mij gered. Ik wil jullie helpen. Ik breng jullie naar een druïde. Maar de herbergier die zei dat... Iedereen is bang voor verraders. Er bestaan nog altijd druïden. Maar heer Crushley is jaloers op hun kennis. Die man moet me zien te lozen als je het mij vraagt. Ik zal jullie er naartoe brengen. Als je dat wilt doen, heel graag. Ik ben benieuwd. Crushley altijd doet. Hij plundert en brandt het dorp plat. Is dat niet wat erg drastisch? We zijn er. Hoe zei je het dat hij heette? Mulgan, een van de belangrijkste druïden. Alle dorpen zijn plat gebrand, maar nog geen spoor van een druïde gevonden. Deze man weet waar we er een kunnen vinden. Zou je me naar die man kunnen brengen? Maar al te graag, meneer. Nu Jason gevangen is, zijn we overgeleverd aan die tiran. Maar deze ridder hier is moedig en sterk. Zou je ons willen helpen? Mijn zwaard zal u dienen. Dank je, Aga. Het geval wil dat wij zelf hier zijn om een tiran te bestrijden. Als ik jullie kon helpen, graag. Maar zoals ik zei, ons leger is verzwakt. We hebben uw leger niet nodig. Waarmee kan ik dan wel helpen? Wij willen slechts een marentak, weet u. We gaan!
vijand. We moeten vluchten. Jullie weten wat je moet doen. Kom mee. Snel. Hier is niemand. Allemaal verdwenen. Het is een schandaal dat ze dorpen in brand steken. Afschuwelijk. Ik ben Barnaby. En ik heet Eileen. Zijn we er bijna? We zijn er morgenochtend. Oh. Nou, een koffiebord. Een hele nacht in deze boot. Oh. Op dat eiland voor de kust verschuilen de druïden zich. De zorg voor een boot genoeg tijd verspild. Zijn ze hier? Ze zijn op weg naar het eiland waar de waarheid aan groeit. De prins en zijn vrienden zitten daar. Ergens. Grijp ze en breng ze naar het kasteel. De gevangenis is in die toren. Ik wil dat je naar huis gaat. We zien je in de herberg. Als we er vanavond nog niet zijn, dan is het mis. Ik weet dat het je lukt. Succes. De poort wordt bewaakt. Kom, Barnaby. We verbergen ons. Zie je die kar daar? We begrijpen het al. Jij, wat zit er in je kar? Nou, zeg op. Zie je niet dat het gewoon hooi voor paarden is? Wow. In orde, doorrijden. Zijn. Oh, zeg niet dat we moeten klimmen. Dat moet. Wacht vooral niet op mij. Ja. Barnaby. Ja, ik kom eraan. Dit ding is echt handig als je omhoog moet. Ze noemen het een ladder. Zeg, wat gaan we nu doen? Ik weet niet of een ladder ons kan helpen daarboven te komen. Je denkt toch niet dat ik daar naar boven klim? Waarom niet? Voor het uitzicht? Nee. De jonge dame lijkt niet zo ingenomen met dit moorderdriesje. Ik dacht het niet. Noemt u deze storm een briesje? Wees gerust, jonge dame. Het is voorbij. Daar is de kust. Ik heb tijd. Oh, ik ben bevroren. Ze weten dat wij er zijn. Welkom. Goed dat je er bent. Je hebt bezoek bij je. Nee, nog, ik stel je voor aan Oscar Lightbulb en juffrouw Moon. Welkom op Druideneiland. Blij je te zien, Belog. Dat is lang geleden. Wie zijn dat? Het zijn vrienden. Heb je nog nieuws? Dat vertel ik je onderweg. We zijn er bijna. Klim sneller. Ik doe wat ik kan. Thank you.
binnen. Hoe weten we waar de cel van Jason is? Ik ben toch een ridder uit de middeleeuwen. Jij weet alles van telefoons en ik van kerkers. Kom mee. Je kan naar de hel lopen. Hoe zegt hij? Jij neemt de rechter, soldaat. Mag ik de linker? Die is kleiner. Mijn best. Nou, en toen waren we er. Waar zit Jason gevangen? In die cel daar. Maar vermoord me niet, alsjeblieft. Als je toch de laser gebruikte, waarom wilde je dan de kleinste? Uit veiligheidsoverwegingen. Ben jij Jason? Ja, dat ben ik. Wie ben jij? Ik ben Argai. Milgen heeft me gestuurd. De gevaar ontsnapt! Kom mee, grijpen! Bewakers! We zitten in de val. Het raam. Is dit toverij? Trap die deur in! Ja! Winkel! Schiet op. Ik leid de bewakers af. We kunnen hier niet weg. Als we springen, breken we onze nek. Moet jij eens opletten. Nu. Gelukt. Ik hoop dat hij het ook redt. Nou, dat hoop ik ook. Uitrusten. Mijn heer, Jason is ontsnapt. Wat zeg je daar? Twee mannen hebben hem bevrijd. Grijp ze en breng ze bij me. Argai, ik wacht op je. De trap hier! De trap! Kijk me! Volg me! Hij kan niet ver weg zijn! Waar is hij? Aha! Gooi je zwaard weg! Ken je me nog van daarnet? Een druïdenceremonie zou bijwonen. Indrukwekkend. Tjoe, tjoe. Ik heb een koudje gevat op de boot. Oh. Dit is wat jullie kwamen zoeken. Pak aan dat deze marentak jullie allen mogen beschermen. Dank u, Malgan. U hebt er geen idee van hoeveel dit voor ons betekent. Mooi zo, je hebt me zeker. Een zeil! Boot naar het onze kust! Ga terug naar jullie schip. En u? Wij kunnen onszelf verdedigen. Nogmaals bedankt. Milgen! Milgen! Kirk, wat doe jij nou hier? Soldaten! Soldaten van heer Crushley! We zijn ontdekt! Je hebt ons verraden! Krijg nou het apenzuur! Ga gauw hulp halen. Wij redden jullie, mijn hand erop! Kun jij zeilen? Nooit te oud om te leren. Zo moeilijk is het niet. We volgen gewoon de wind. Zo, fijn je weer te zien. Ik ken jou niet. Echt niet? Zeker weten. Zijn Jason en die andere vluchter al gevonden? Nog niet gevonden, meneer. Laat Jason maar zitten. Jij sterft in zijn plaats. Dan moet je mij ook doden. Geef hem! Eindelijk alleen. Ik heb zo lang op dit moment gewacht.
Wie niet sterk is, moet vliegen. Eens kijken of vandaag het geluk met mij is. Oh, lucky day! Je bent heel sterk, Akai. Maar je hebt toch geen schijn van kans. Oh? Je hebt verloren, mijn beste prins. Dat dacht je! Nee! Gelukkig voor Akai lag ik in de gracht, anders was hij er geweest. Komt hij er bovenop? Hij is er wel ellendiger aan toe geweest, trouwens. Bedankt, Aline, voor het wachten bij die kar. Je mag niet sterven, mijn prins. Je mag niet, want dan ben ik verloren. Barnaby! Oh, Barnaby! Baas Mooney! Knallende koffiebonen, wat is er toch gebeurd? Dat leg ik later wel uit. Ik moet voor Arkai zorgen. Mijn naam is Jason. Waar is Mulgan? Op het druïde-eiland. Hij is in gevaar. Laten we gaan. Terug in de boot, juffrouw Moon. We gaan. Wat? Nee. Jij hebt ze laten ontsnappen, Mulgan. Dat was een grote fout. Je zult ervoor betalen met je eigen leven. Moet ik luisteren naar een verrader als jij? Je moet eens lachwekken. Je zal heel gauw de goden. Jason! Crashly, de vrede tiran, is verslagen. Ik ben jullie nieuwe heer. Jason! Je hield je belofte. Je bent dapper. Mulgan, we hebben een klein probleempje. Oh, wat is er gebeurd? Je was behekst, maar de druïde magie is net zo krachtig. Koningin Dark. Koningin Dark? Zij was in het kasteel vermomd als heer Crashly. We lijken nooit van haar af te komen. Fijn dat je weer bij ons bent. Hier is het zee van de ingrediënten. En daar danken we u heel hartelijk voor. Ik wens jullie er veel geluk mee. Veel geluk. Dank je. Jij ook, Jason. Opschieten, het tij wacht niet op ons. Nee. Blijf niet daar waar de zon verdwijnt, maar reis naar waar hij vroeg verschijnt. Zoek de lotus, wijd en zijd. Wie je helpt is die je leidt. Zal het prins Arkai en zijn vrienden lukken de kwade krachten te weren? Zullen ze de door koningin Dark gegraven valkuilen weten te ontlopen? Gaat het ze lukken om tegengif te brouwen en de betovering die Angel in slaap houdt te verbreken en daarmee koningin Dark te vernietigen? Arkai weet dat hij de wereld kan redden met de kracht van zijn liefde. Mis het niet, het volgende spannende avontuur in tijd en ruimte van Arkai, getiteld De Lotusbloem. Yeah.